Ik denk dat het heel belangrijk is voor gezelschap om steeds nieuwe vormen te onderzoeken. Dus steeds te gaan kijken, hoe kan je op verschillende manieren theater gaan maken? Hoe kan je het voor jezelf interessant houden en ook voor je publiek? Hoe kan je publiek uitdagen en ook nieuwe publieksgroepen aanspreken? En ik wilde al heel lang met Jochem een keer samenwerken. En die wens was ook bij acteurs heel hoog. Dus daar heeft elkaar ontmoet. En het leek ons interessant om juist in Friesland, waar wij in dorpshuizen en dorpen spelen, om iets te doen met een soort metafoor, wat eigenlijk het hele dorpshuis in een ander perspectief plaatst. En eigenlijk zo ontstond dus van, de stad staat eigenlijk voor de hele wereld, voor het leven. En je ziet veelheid aan informatie, veelheid aan gebeurtenissen. Het kan oppervlakkig zijn, maar in de kleine momenten, in de kleine ontmoetingen, daar zit eigenlijk de waarheid en de ontroering. Ja, het opmerkzaam zijn voor dingen op straat. En daar gaat het niet alleen over de rare dingen, denk ik. Over de vreemde excessen of vreemde uitvergrotingen. Maar ook over de hele simpele kleine dingen. Over hoe iemand naar iemand anders kijkt. Of dat net iemand wel helpt als er iets valt op straat. Maar dat er een aantal mensen omheen zijn die dan juist niet helpen. Terwijl het niet hun bedoeling is om niet te helpen, maar dat gebeurt gewoon zo. Dus al die kleine dingen, dat is wel een spannend geheel, zou je kunnen zeggen. Er is net al die tekst nodig. Wij als acteurs menen altijd maar nee, tekst en ik moet het leren. En dan moet ik die teksten moet ik een beetje naar mezelf toe trekken. Dat is al met kerst met beelden in je blik. Zij is al een hele soort en daar zit dit stuk vol mee. Maak eens eigenlijk plaatjes, beelden en daar hoort eigenlijk een tekst bij. Nee, ik vind het prachtig. Het is voor mij echt een eye-opener, een andere manier van werken. Net uw tekst, maar vanuit beweging. Ja, ik vind dat schitterend. Als het midden in het stiks is, in deze periode, just ik oors nooit het leven op straat. Ja, het is totaal, want je herkennen sabotdingetjes. Een meisje die bij een bushalte wacht je bij gelijk, daar is just nou ik oors naar, omdat je zelf zo'n scène maakt. Het sterkste is, er zit in je scène in die gaat over verschillende types hoen. Dus ik ken ik net met een hoen gewoon zijn. Dan begin ik te zeggen van, wat zou die hoen nou heel raar zijn tegen wat zou die hoen nou eigenlijk bedoelen? Wat zou die nou willen met zijn baasje? Er zit bepaalde absurditeit in en ik denk dat dat een soort overeenkomst van hoe Jochem en ik naar het leven kijken, maar ook de spelers van het theater. Dat je zoekt toch altijd een soort afstand, absurditeit, de grap, maar ook de ontroering daarin. Dus de situatie, ook de meest pijnlijke situatie, bijvoorbeeld de scène met 7 oude vrouwtjes die het toneel oversteken. En dat is een van de meest hilarische scènes, maar het is ook een van de meest ontroerende scènes. Want er zijn oude mensen in een grote stad die op elkaar aangewezen zijn, die gewoon van punt A naar punt B moeten komen, maar kunnen het niet zonder elkaar. Dus je vertelt heel veel daarin, maar je laat het publiek ook lachen om iets wat eigenlijk ook heel pijnlijk en ontroerend is. Het is heel lastig als een grote stad bouwen wordt in een dwarfshuis. Ja, als het echt op toneel stiest in een grote zeel, dan kun je alles zwart krijgen en dan is het alleen het decor. Maar als je in een dwarfshuis bent, dan is het plafond, de vlier en de zietkanten. Ja, dat zijn dingen die haast net in de hoorn. En als dan een realistisch staatsdecor deelzetten wordt, dat rest eens net op. Dan wordt het vrij snel wat knullig. En ja, dat willen we net. Hè? Dat is, dus we vrij snel dat realisme loslitten. En eens is dat heel troslijn de andere kant uit. Hè? We gaan nou zijn van, we doen het heel sober. Gewoon het hout is wat het is. Gewoon het soort hout die we vinden komen, die hebben we daar, hebben we het van bouwd. En het is ook net verven, het is gewoon, wat het is, hout. Ja, we gaan alle kanten op tijdens het repeteren. We zoeken in allerlei wegen en gaten om mooie scènes te maken. Om spannende dingen te maken. En op een gegeven moment kwamen we inderdaad van, ja, wat is nou het verhaal, weet je wel, voor de voorstelling? En op een gegeven moment
kom je erachter dat je zegt, ja, als je met dit echt een verhaal gaat vertellen, dan sla je de plank mis. Want dat moet het niet zijn. Het moet die vluchtigheid hebben.